I have a dream, zei Martin Luther King voor duizenden Afro-Amerikanen. In zijn droom zag hij blanke en getinte mensen samen op één lijn. En met gelijke rechten. Ik heb ook een droom. Een droom waarin de wereld een schone plek is. Een wereld waarin er geen bossen meer gekapt worden. En het vervoer volledig elektrisch is. Waarin de elektriciteit op een natuurlijke wijze wordt opgewekt. Een droom waarin de lucht schoon is. En een wereld gemaakt door de nieuwe technologieën. En die volledig erkend wordt dat het lot van de wereld in onze handen ligt. Helaas is dit slechts een droom. En is de realiteit veel harder. Iedere dag worden honderden bossen omgekapt. Auto's vervuilen de lucht. Ijskappen smelten. Maar nog het allerergste. Mensen die niet geloven dat klimaatverandering door de mens komt. Door die mensen staat de wereld over honderden jaren volledig onder water. Door die mensen gaat er veel te weinig geld naar het bestrijden van het allergrootste probleem in deze wereld. De klimaatverandering. Alleen wij van de nieuwe generatie kunnen dit probleem tegengaan. Wij kunnen er wat aan doen. Maar vergeet niet dat ook de Nederlandse regering zich hieraan schuldig maakt. Want slechts 2% van de totale opgewekte energie komt door windmolens en zonnepanelen. Dieselauto's zijn nog steeds niet verboden. Maar gelukkig zijn er ook mensen zoals Elon Musk. Mensen met een visie en een hart voor de wereld. Ik wil bij die personen horen. Ik wil een voorbeeld zijn voor de wereld.